Ja, ik ben ooit begonnen in de gym en ik wist natuurlijk met mijn militaire achtergrond al wel dat ik sterk ben. Maar ja, overdreven sterk, nee, dat niet. Ja, en vanuit het gewone fitness toch gaan deadliften. En die cijfers gingen zo omhoog. En toen kwam de sterkste vrouwensport. Ja, en hier heb je alles. Het kan niet gek genoeg. Er zijn duizenden onderdelen. Dus ja, ik kan helemaal losgaan hierin. En ik heb echt mijn passie daar wel in gevonden. Ja, maar wat geeft het jou dan? Ja, heel veel voldoening. Nou ja, in ieder geval 4 landtitels. Ja. En ik ben op weg naar de 5e nu. En dames en heren, slechtste vrouw van Nederland, Patricia.